Hoi allemaal en welkom bij een nieuwe vlog. Het is donderdag en zoals je ziet, misschien, zijn we terug van vakantie. Vannacht was verschrikkelijk. Voor wie mijn vorige vlog niet heeft gezien, wij zouden vliegen om 8 uur. We vlogen volgens mij uiteindelijk om 9 uur. Toen hadden we ook nog de polderbaan, dus we moesten nog een kwartier taxiën. Toen duurde het heel lang met de bagage en nog langer met de kinderwagens. En mijn oom, die ons zou kunnen ophalen, stond tot overmaat van ramp met onze auto kapot aan de weg. Vlakbij Schiphol, maar net niet vlakbij genoeg om daarheen te kunnen of er verder iets mee te kunnen. Dus uiteindelijk kwamen wij om 2:30 thuis. Wel met mijn oom. We hebben eerst een stuk taxi genomen, maar toen uiteindelijk was de auto gemaakt. Accu was een stuk. Dus... Lang verhaal kort, ik heb heel weinig geslapen vannacht, want ik moest vanmorgen naar de dokter met Elin, want die had een bacteriële infectie. Het blijkt krentenbaard te zijn, wat super besmettelijk is. Die man zei nee, maar het is niet besmettelijk voor jullie. Goed. Krentenbaard, dus die heeft krentenbaard, maar wel nu op zijn retour. Hij zei van ik ben het niet vaak eens met de Spaanse dokters, maar... In dit geval was ik het wel met hem eens. Hadden jullie inderdaad beter eventjes een antibiotica kuur kunnen doen. Maar het ziet er nu heel rustig uit. Dus laten we het nu gewoon even aankijken. En als dit zo voortzet, dan is het prima. Vandaag is het een tijd van uitpakken en wassen. Hier ligt nog een beetje zooi. Maar ik heb op zich bijna alle wassen nu gedraaid. De laatste was, die kan ik nu niet draaien. Want ik heb geen ruimte meer om het op te bergen. En dan ga ik alweer inpakken, want dit weekend hebben wij een bruiloft. Dus morgenochtend rijden wij alweer weg naar Frankrijk. En ik neem jullie mee, maar ik weet natuurlijk niet hoeveel ik op de bruiloft zelf kan filmen. Dat begrijp je. Maar goed, ik neem jullie wel mee, leuk en een beetje het optutten en dat soort dingen. Dus ik neem jullie mee, maar ik weet niet hoeveel ik kan filmen. Dus misschien wordt het een hele kort vlog. Maar dat wordt dus dit weekend. Dus dat betekent dat ik nu weer een koffer moet gaan inpakken. Ik zal even laten zien wat ik voor outfit heb. In ieder geval voor de bruiloft zelf. Deze schoenen. En dan heb ik deze mooie jurk. En daar hangt een riem omheen. Omdat het namelijk de jurk te groot is geworden na de operatie. Dus ik heb er dan een riem omheen om het strakker te maken. En dan voor de andere momenten ben ik er nog niet helemaal over uit. Volgens mij wordt het hartstikke warm. Iets van 28 graden of zo. Dus ja, daar moet ik even over nadenken. Ik moet ook nog even naar de stad. Want ik moet wat terugbrengen bij de HEMA. Oh, en ik heb trouwens, dat kan ik nog wel even laten zien. Hoe ga ik dat doen? Nog wat leuke dingetjes voor Elim en voor Niels besteld. Moment. Er ligt nog een open koffer. Elim die had op vakantie, heeft er slofschoentjes zeg maar kapot gelopen. Dus het gaat in. Dus ik heb nu deze voor haar besteld bij Kiddo's. Vond ik wel leuk voor de winter wat meer. Deze. De andere helft laat ik spontaan vallen. Dus die hebben zo'n, wat is het, luipaardprintje. Het zal allemaal natuurlijk even passen. En ja, die schoen, dat is echt vreselijk. Die moest snel kapot gaan. Maar ja, ik kan ook niet meer op blote voeten. Dan had ik voor mezelf nog rokjes. Deze moet ik even een maatje groter doen. Want hij zit, die bovenste knoop zit net te strak. Dit rokje, heel leuk. Echt, je wordt het nieuwe lijf. Kan weer van alles. En deze, heel leuk. Maar die rits is stuk, dus die kan ik niet aan. Maar ik heb hem zeg maar gepast en hij verder zit hij wel goed. Maar ik moet hem eventjes dus, bestellen, maar dan dezelfde maat, maar dan een andere. En deze is dus aan de achterkant een broekje, dus dat vond ik ook wel leuk. Dat voor mij. Dat heb ik op mijn eigen verjaardag voor mezelf besteld. Dan heb ik voor Elin nog deze schoentjes, voor vooral het kinderdagverblijf en zo. Dit is maatje 20. Ik heb ook maatje 18. Het zijn wel heel soepel. De meeste soltjes van Zara zijn niet zo soepel, maar deze wel. Die combineren ook makkelijk met alles. Vind ik wel heel leuk. Ik denk echt dat ze maar 20 nodig heeft, maar ik had 18 voor de zekerheid ook besteld. Volgens mij hadden ze geen 19 meer. Maar ik denk echt dat ze wel 20 kan hebben. Dit is volgens mij ook 20. Dat is goed, zo snel jongen. Dan heb ik voor Niels dit spijkerbloesje. Heel leuk. Van Niels passen denk ik sowieso wel aan deze trui. Vond ik echt een hele mooie kleur. Ik denk dat het hem ook heel mooi staat. En dat heeft hij ook echt niet. Ja, weet je, die is ook alle soorten klein. Ik moet zeggen, hij kan veel langer met kleren doen hoor. Maar zij helemaal niet. Nou, deze spijkerknop voor hem. En dan voor haar heb ik dit blouse. Dit hadden we al eerder gezien. Ik heb hem in twee maten. Dit is maat 80. Echt super cute.
Er was ook een heel leuk overgootje bij, maar even nog reden heb ik die niet besteld. Dit is maat 86. Ja, ik zit met haar echt volledig in dubio qua maten. Jurkjes passen sowieso wel. Dit is wel maat 86. Nou, dat is misschien nog wat wijd bij de mouwtjes, maar dat is niet zo erg. Maar deze vind ik echt heel cute. Ik vind die jurkjes van Zara sowieso ook heel fijn, zachte stof. En dan heb ik dus een paar broekjes gekocht, want ik heb echt broekjes tekort, want ze heeft zulke lange dunne benen. Ik weet gewoon niet wat ik ermee aan moet. Deze, het is een leggingje. Maar ik vind het best wel breed nog ogen, dus ik moet het echt bijna aangetrekken. Maar dit is ook 6,8, maar ik denk ja, het is wel zeg maar voor de herfst en zo. Deze. Het oogt echt allemaal zo mega groot voor haar dan. Ik moet maar gewoon een beetje gepast. Deze is echt een heel lekker stofje. En dit is echt wel een beetje een broekje, maar dan een soort van... Ik weet niet of het is wol of zo. Maar dit is dus maat 86. En dit is dus van 12 tot 18 maanden. Maar ja, ik vraag me af hoor. Of het, qua lengte kan het wel, maar het is gewoon zo wijd. Dus nou, moet ik even gaan passen. Dit is een probeerschotje. Ik heb het idee dat ik dit heel cool vind. Maar ik weet niet of het ook zo... Of, ik weet ook niet hoe ik het moet combineren. Maar het lijkt me heel cool. Maar misschien dat het enorm tegenvalt. Oh ja, deze heb ik ook nog voor Niels. Ook een heel lekker zacht stofje. En ook gewoon een mooie kleur. Hij draagt veel grijs. En ja, dan vind ik dit er wel mooi op. Bijvoorbeeld bij die lichtgrijze broek vind ik dit wel een hele mooie kleur. Een beetje groen. De andere is een beetje groen-blauw. En dan voor Eden nog dit pakje. Dit leek me ook echt heerlijk. Het is een beetje een soort paars. Want dat heeft ze ook helemaal niet. Maar ik vind het wel een mooie kleur. En dan dit broekje erbij. Deze denk ik dat echt perfect zit. Maar de rest twijfel ik over. Dus ik ga het gewoon maar passen. En het blouseje moet ik eens even kijken welke maat. Maar ja, weet je, alles wordt natuurlijk weer te klein voor de mens. Het gaat zo snel. Dat is wel lief. Ik heb de buren van mijn ouders hebben een tweeling. Twee meisjes. En ze hadden al een jongetje. En zij hebben, nou ja, natuurlijk berg kleding nodig. Dus ik geef eigenlijk al Elin's oude kleding gewoon aan hen. Want ja, weet je, ik kan het hier nog jaren in mijn kast houden voor als er een keer iemand aan mij zegt. Maar alle mensen bij een omgeving krijgen jongetjes. Dus nou, ik dacht, dan geef ik het gewoon weg aan hen. En nu heb ik ik zal het even laten zien, een fles wijn gekregen van ze. En een shirtje voor Elin, vet lief. Dat hoeft helemaal niet natuurlijk, want ik geef het gewoon weg. Omdat, ja... Om het feit niet meer gebruiken. Maar het zijn natuurlijk, ja, het zijn natuurlijk, al zeg ik het zelf, hele leuke kleertjes. Maar goed, ze hebben dus nu een shirtje van de Hema. En dan hebben ze dit erop laten drukken. Hop, laten we het zien. Ik trek hem even aan. Zo. Hop. Nou, dat is toch schattig. Elin staat er met beestjes erop. En gekke beestjes. Dus dat is heel lief. Wij zitten in de auto naar Frankrijk. Vive la France. Het is 6,500 kilometer ongeveer, dus we zitten wel eventjes, maar het maakt niet uit. Alle rust, want geen kinderen mee, dus we gaan gewoon lekker zitten, kletsen, muziek luisteren. Dat is helemaal goed. En ja, we hebben er zin in. Dus ik hoor nu net wel dat zeg maar het andere vriendinnetje... die is later, want die komt pas morgen uiteindelijk. Dat maakt niet uit. Dus we gaan gewoon... vanavond hebben we daar een barbecue. En dan is morgen de wedding. Dus we hebben er zin in. Kindjes gedag gezegd. Dat ging allemaal op zich heel goed. Dus dat is fijn. Ze hebben heel erg uitgeslapen vanmorgen. Echt tot... wat was het? 9 of zo. Nee, later. Want Pama kwam 9 uur. Kort over 9 of zo. Dus die zijn lekker bijgeslapen. Dat is fijn. Alles even nodig. Of Jan voor onderweg zou kikker en rat zeggen. en de chauffeur is er ook bij. België. Nou, we hebben even een salade van de Mac gehaald. Maar het is grilled chicken, sweet and spicy. Oh god. Nou goed, blijkbaar anders dan de grilled chicken van vroeger. Ja, wij eten echt nooit Mac. We zetten al even een Mac op kettle. We zijn nu ergens in België. Het schoot ook niet erg op. Zou dit is, zo dit is sweet and spicy zijn? Paprika ui crunch. Oh, oké. Okay. Ja. Het ziet wel bijzonder. Ik ben echt van de auto gereden.
even eten. Zo, dat is een romantisch plekje voor ons uitgekomen. We moeten wel een beetje snel doen, want het moet al te laat komen. We hadden het net over de Maas in de wet, dat je altijd hoopt dat je zeg maar van de peage afkomt, dat ze vergeten daar zijn een tol voor je die uitzetten, dat je ziet dat ze betalen. Dat is natuurlijk nooit zo. Dat is wel heel mooi. Ja hoor, daar staan ze weer. Nee hoor. Kijk, dokkend met die handel. Ze zitten best wel lang op die peage, nou, we gaan het zien. Dit is waar we zitten, heel schattig huisje. Dit is onze casa, helemaal daarboven. Wij zijn dus aangekomen in ons huisje. Ik doe even de backwards tour, want ik ben nu weer boven. En blijkbaar hebben we echt een enorm huis met z'n tweeën. Dit is onze romantische slaapkamer. En dan hebben we hier nog een kamer voor ik weet niet wie. En dan is hier de badkamer. En het toilet. En hier, dit is onze dressboy in de dressing room. En dan is hier beneden de keuken. Even kijken of ik de treden goed pakte. Dit is onze keuken en daar staat morgen ons ontbijtje klaar. Nou, dan ga ik er weer op. Dus ja, heerlijk. En nu gaan we snel omkleden en die kant op even de boel uitgangen. Zin in. Dit is mijn outfit voor vanavond. Het was niet echt een dresscode verder, maar dit jurkje van My Jewelry. Schoenen zijn nog heel oud van Forever 21. En zonnebril, ik heb er geen idee waarvan. Maar ja, we gaan. Wij hebben besloten te gaan lopen. Ongeveer 20 minuutjes. Wij kunnen dat in een kwartier, heb ik van de baas begrepen. Google is altijd bejaardig. Dus wij gaan lopen, want dat is toch wel zo lekker. En dan hoeft er niemand in de bob te zijn. Er is hier dus zelfs een trein. Maar ik denk niet dat het een treinstation is. Er raast een trein van achter de trein. We hebben nog even gedaan over de wielencode, maar we zijn compleet. Dus we zijn helemaal trots op mijn Frans. Oui. Ik wist zelf ook niet dat ik het zo goed kon. Maar goed. Ik kan het niet spreken, maar ik begrijp de beste vrouw wel. Haar Engels is niet altijd best, maar ze is wel heel lief. Dus ja, die vrouw daar denkt echt, wat doet dit mens met die camera? Het ziet er echt super mooi uit. Dit is het. Het is echt prachtig. Daar is het feestje. Het is echt heel leuk. Ik moet even uitkijken dat ik niet over de scheerlijnen van de tentjes struikel. Daar is de volle maan. Goedemorgen, kraak. Het is zaterdag, de day of the wedding. En we hebben best wel goed geslapen eigenlijk. Ik weet niet of ik hier levend die trap af doen. Alles kraakt en trilt in het huis. We hebben hier een baguette en croissantjes en zo hadden we daar spullen in de koelkast gezet. Oh, het is best wel koud hier. Dus wij gaan zo even ontbijten. Haar, de dag is goed. Kijk. Ik weet niet of je het kan zien, maar het weer ziet er goed uit. De garden. We kunnen beter ontbijten op bed doen. Het is hier echt takken koud, joh. Ik word om 11 uur verwacht. Want dan ga ik haar helpen met optutten. Dus dat is heel leuk. Ik ga nu eens even kijken wat er in de koelkast staat. Lekker jammetje, daar ben ik gek op. Sinaasappelsap, een danoontje. Ik weet niet wat daarin zit. Van zoet, ik hou niet van zoet beleggen.
Nou. We gaan het meemaken. We gaan het meemaken. Oh, kan ik dit erop doen? Oké, goed. Kom eens, schat. Ik dacht, laat het toch nog even zien. Het is zo schattig. Om een beetje ontvangst te krijgen, zit ik er zo. De livebox staat in dat andere huis. Dan moeten we zo ontvangst krijgen. Boven hebben we beter ontvangst. Het is toch een heerlijk plekje om hier op te maken. Ik ben ondertussen Love Island aan het downloaden. Maar dit is eigenlijk de enige plek waar we een beetje bereik hebben. En dan zit ik hier zo voor het open raam. En dan kan ik me opmaken. Alleen mijn neus die is een beetje aan het vervellen. Is een groot woord. Maar ik dacht wel, daar moet ik even iets mee doen. Want anders ziet de make-up er niet mooi uit. Maar ik ga me nu al wel redelijk opmaken. Het is nu 10 uur. Ik moet over een uurtje zijn. Ik dacht, ik ga me nu al wel gewoon een beetje goed opmaken. Want ik weet niet hoeveel tijd ik straks nog heb. We willen ook nog even ergens lunchen. Dus ja. Ik denk dat ik een klein beetje op mijn neus deze doe van Bare Minerals. De Complexion Rescue Hydrated Tinted Hydrated Gel Cream. Wat meer moisturizing is en niet zo dekkend. En dat is ook mooier met spoedjes en zo. Dat het wat beter is. Als dat beter is. Nou, dit is het make-upje geworden. Gewoon een beetje, ik weet niet of je het een beetje kunnen zien. Gewoon een beetje simpel but effective. 97%. Dat gaat goed. Kan dit zo? Dat kan, oké. En ik heb nu, zij ziet echt een beetje uit als een Barbie, maar goed, dat maakt niet uit. Ik dacht, ik heb ook niks anders bij me. Ik had niet echt over normale kleren nagedacht. Maar ik heb dus mijn Brides Babes shirt aan. Van haar vrijgezellig feestje. Ze had dan ook gezegd dat ik die mee moest nemen. Ik weet niet wanneer ik hem aan moet. Dus ik doe hem nu aan. Brides Babes. En een witte broek. En sandalen. Slippers. En ik ga haar nu helpen. Dus ik heb er zin in. Ik neem maar even mijn tasje mee, denk ik. Dus ik weet niet wat ik kan filmen. Maar ik neem de camera niet van mee. Je weet maar nooit. Zo. Ik ben er klaar voor. Dit is mijn outfit. De schoenen zijn van Manfield. De jurkjes van Zara. En de riem is volgens mij van Stradivarius. En de zonnebril van Most Wanted, volgens mij. Ik sta nu op centen wachten. Oh, en het tasje is van, weet ik eigenlijk niet meer. En dan worden we zo opgehaald en dan gaan we beginnen. Het is echt fysiek warm. Ik heb ook een tasje bij me met een ander jurkje en plat schoenen. Want ik weet nu al dat ik die niet heel laat heb uitgehouden. Maar met dit jurkje vind ik plat schoenen vreselijk staan. Dus dat doe ik niet. Maar ik neem het gewoon mee, maakt niet uit. En dan kleed ik me even snel om. Eigenlijk een beetje hetzelfde idee. Jurkje kant de bovenkant en dan zo'n die geplooide onderkant. Maar dan is het strapless en kort. En nu wacht ik op Sven. Dit is mijn man, hij is had. Wij staan op de wedding. Ja, precies. Met rosé champagne op dit moment. Goedemorgen, het is the day after. Dat was echt een prachtige bruiloft. Ik heb er uiteraard niks van gefilmd. Of tenminste zo goed als niks. Want ja, het is gewoon niet aan mij. Maar het was heel mooi. En ja, we zijn om 2:30 thuis vannacht. Het is nu 10:30. We zijn ready to go. We gaan alleen even ons Frans ontbijtje eten. Vandaag zijn chocoladecroissants op het menu. Daar hou ik helemaal niet van. Ik had liever een gebakken eitje gehad op dit moment. Maar we zijn gedoucht en aangekleed en wel tas ingepakt. Dus we gaan even eten en dan rijden. Ik heb een hele mooie grote pukkel. Heel fijn. Dus ja, wij gaan rijden. Terug naar de kind. Ik kreeg al hele leuke foto's. Het gaat goed met ze, dus dat is heel fijn. Dag huisje.
even een stoppetje, een stop maken bij de Mac. Bij de McD. Wij gaan even een momentje pakken bij de McDonald's. We zitten gewoon lekker in de zon op het terras. Nou, het kan slechter op een zondagmiddag. En we moeten nu nog een lange rij nog. 3,5 uur of zo. 4 uur. Veel kansen. Ik weet niet wat het voor nieuws is. Pogs. Voor nieuws zo'n happy meal. Ik eet hem al op, maar de rest bewaar ik voor hem. Zo, ik heb net een kou genomen. Ah, hij is heel scherp. Die zit frozen. Ja, wil. Ik eet niet zwaar kou gemaakt. Ik had het even nodig. Wij rijden nu in België. We gaan even tanken hier, want het is hier relatief goedkoop. En het is nog 2,5 uur rijden. Het is echt zoveel langer dan je denkt, denk ik. Hè? Het is nu 4:30. 4:30, 5:30, 6 uur. Ja, ik denk dat we om 6:30 zo thuis zijn. Daar was het niet te snel uitrekenen. Dat was in de kindje weer te zien. Maar ook wel een beetje moe, want we zoveel hebben niet geslapen vannacht. Maakt niet uit. Morgen naar werk. En morgen iets heel leuks doen. Maar daarover later meer. En ja. Oh, ik heb ook twee. Ik begreep van iemand dat dit de enige lippenbalsem is. Dit is de Hema Care lippenbalsem. Waar zeg maar niet zo'n gevaarlijk stofje in zit. Ik gebruik ook bijna nooit lippenbalsem. Maar ja, met zo van die autoritten met airco en zo, dan vind ik het altijd wel even lekker. Maar normaal, maar nooit. Wat een goede verhaal allemaal, jongens. Ik zit ondertussen Working Moms te kijken. Ik ga daar maar wat mee rijden. Volgens mij zit ik op de hele dag ook al. En zeg maar gewoon in Frankrijk, gewoon de peage is wel niet zo boeiend. Maar met zeg maar, hier rijden we echt op een soort B-weg de hele tijd. Ja, dit is gewoon de snelste route. We hebben het meerdere keer gecheckt. We hebben het, want de bruid het ook met meerdere mensen over gehad. Iedereen dacht dat ze verkeerd waren gereden. Wij dachten dat dus ook. Maar dit is gewoon de route. Maar goed, in ieder geval rijden wij. Ja, dat is gewoon met heel veel. Oh, hallo, gezellig. Stoplichten en zo. Dus ja, je bent gewoon lang bezig. Maar ik zit dan ook net het mee te sturen. Met, nee, kijk uit. Het zijn heel vervelend. Dus zegt hij, ga jij maar gewoon een filmpje kijken. Nou, oké. Okay. En ik was Love Island aan het kijken. Maar ik had het gedownload. Maar de tweede aflevering die doet het niet. Dus dan ben ik aan het twijfelen of ik dan doorga met de derde. Of dat ik wacht tot ik thuis de tweede kan kijken. Maar dat weet ik nog niet. Ik ga eerst Work Moms gewoon kijken. En daar heb ik ook een paar afleveringen van. Dus ik weet het allemaal weer. Deze manier lijkt ook dat ik niet helemaal goed ben. Maar dat maakt niet uit. Rij 4 kilometer op de A16. Wij zijn weer thuis. En de kindjes liggen lekker op bed. Ik heb niet meer gefilmd. Mijn ouders waren hier. Ik heb niet meer gefilmd. Mijn ouders waren hier. We gingen de kindjes naar bed brengen. Het was gewoon mooi geweest. We hebben even spullen uitgepakt. Ik heb nog even gedweld, want het was al een hele grote plakbende. En nu ga ik mijn olietje op mijn gezicht doen. En dan nog even relaxen. De was zit erin, dus die moet er straks nog uit. Maar dat vind ik altijd wel liever gedaan, net als dat dweilen. Ik kan ook zeggen, ga het nou niet nu doen. Ik denk, dat heb ik het gehad. Anders heb ik me de hele week irriteren aan die vloer. Alles plakt en zand en hoog. Dus heb ik gewoon even lekker gedaan. En dan ga ik gewoon met een veel geruster gevoel begin ik weer aan de week. Dus ja, dit was het denk ik ook voor deze vlog. Het was denk ik een beetje een korte vlog en weinig gezien van het, gewoon het hele gebeuren. Maar het was wel echt heel leuk. En vanaf nu gewoon weer normale vlogs. Zonder bruiloft en vakanties en dat soort dingen. Ik hoop dat je het toch leuk vond om te zien. Ik wil je heel erg bedanken voor het kijken. En ik zie je heel graag volgende week bij een nieuwe vlog.